Wat gebeurde er allemaal afgelopen week in Zeeland? Een overzicht van dag tot dag. Het aantal spoedgevallen in het ADRZ in Goes blijkt afgelopen zomer flink toegenomen. Er waren in de afgelopen maanden zo'n 20 tot 30% meer spoedpatiënten, vooral met botbreuken. De oorzaak zou volgens het ziekenhuis kunnen liggen aan meer vakanties in eigen land of het feit dat mensen er op vrije dagen weer meer op uittrekken. Bijvoorbeeld de verkoop van e-bikes, dat heeft een grote vlucht genomen. Dus dat zijn, om het zo te zeggen, hoofdleveranciers van ongevallen. Daardoor lukt het niet om de corona-achterstanden in te lopen, zoals operaties die door corona moesten worden uitgesteld. Door de druk op de spoedketen is het zo dat we, terwijl we juist wilden opschalen om meer operaties te kunnen doen, dat we 2 weken geleden toch weer hebben moeten zeggen, ja, we moeten weer een tandje afschalen. En dat is eigenlijk iets waar we ongelooflijk van balen, om het zo maar te zeggen. Het andere ziekenhuis, Zorgzaam in Terneuzen, ziet geen toename van spoedgevallen. De 90-jarige fietser uit Hoofdplaats, die vorig weekend gewond raakte tijdens een botsing bij IJsendijken, is in het ziekenhuis overleden aan zijn verwondingen. De man botste op de kruising van de Willemsweg met de Oranjestraat bij IJsendijken tegen een motorrijder. De man viel en raakte zwaar gewond. De 54-jarige motorrijder uit België raakte niet gewond. Een stijgende zeespiegel, extra geld voor onderwijs en waterstoffabrieken. Woorden uit de troonrede tijdens Prinsjesdag afgelopen dinsdag. Ondanks de demissionaire status van het kabinet werd toch nieuw beleid aangekondigd. En werd er met miljarden gestrooid. De klimaatverandering en de stijging van de zeespiegel gaan veel sneller en zijn veel ernstiger dan eerder voorzien. Hij noemde ook een bedrag van 7 miljard. Ik denk dan als gedeputeerde in Zeeland met de portefeuille water en klimaatadaptatie. Ja, kom maar op, want we hebben inderdaad een opgave. We stropen onze mouwen op en blij dat het erkend wordt. Maar er is meer. Zo wordt er voor achterstanden in het onderwijs 8 miljard euro beschikbaar gesteld. En daar is gedeputeerde Harry van der Maas erg blij mee. Ik vind dat enorm belangrijk. Je wil dat alle kinderen goed onderwijs ontvangen. Je ziet hier en daar dat er toch gaten gevallen zijn. Bij de een iets meer, bij de ander iets minder. Maar dat moeten we echt wegwerken. En dat kan met in ieder geval een deel van dit geld? Dat kan met dit geld, maar het is ook heel belangrijk dat we met elkaar nadenken. Hoe gaan we die geldmiddelen uiteindelijk inzetten? Wat voor Zeeland verder van belang is de 700 miljoen euro die wordt uitgetrokken voor waterstofprojecten. Want juist daarin wil Zeeland voorop gaan lopen. Belangrijk is dat we als Zeeland onze eigen plannen gereed hebben liggen. Met de industrie samen, North Seaport en de provincie zijn die gemaakt. Heel veel infrastructuur, ontwikkelingen op kennisgebied. Daar is geld voor nodig en dat de regering daar nu geld voor beschikbaar stelt, maakt dat die plannen ook uitvoerbaar worden. Het geld is er, de plannen moeten we zelf maken, uitvoeren maar. Voor de komende 10 jaar komt er 1 miljard euro extra om door te kunnen bouwen. De vraag is alleen of dat geld in Zeeland terechtkomt. We hebben gezien dat fondsen die in het verleden beschikbaar gesteld werden door het Rijk, dat die voor ons wat minder bereikbaar waren. We hebben daar ook echt geluid voor teruggegeven. En ik hoop natuurlijk dat nu deze fondsen voor ons wel bereikbaar zijn. Is er dan nog iets waarvan u zegt van, nu ik dit heb gehoord, ga ik nog eens een keer bellen, nog eens een keer praten in Den Haag om te kijken of onze positie nog een keer duidelijk voor het voetlicht kan komen? Langs 2 kanten. Ik denk inderdaad vanuit Zeeland zelf, maar ook vanuit de gezamenlijke provincies, heb ik de indruk dat we echt steun hebben voor de regio's als het gaat over deze uitdaging. Het is al jaren een doorn in het oog van veel inwoners en ondernemers in Goes, de woonboulevard daar. In het gebied tussen het spoor en het centrum is veel leegstand en het straalt daarom weinig sfeer en gezelligheid uit. En dat moet veranderen. Daarom wil de gemeente de woonboulevard een grondige facelift geven met meer groen en minder beton. De aantrekkelijkheid die is op dit moment niet 100%. Saai. Ja, saai eigenlijk wel. Hij sprankelt niet. Ik vind het niet echt gezellig hier. Nee, niet aantrekkelijk, veel auto's. Een prachtige supermarkt hier gekomen, maar een inrit die dan weer net een beetje krap is, een beetje bekrompen. Dan denk je, ja, je wil er wat van maken van zo'n boulevard. Doet dat dan ook? De ondernemers die op de woonboulevard gevestigd zijn, delen deze mening al jaren. De uitstraling is heel saai, veel beton, weinig groen, onoverzichtelijke situaties voor bezoekers. Dus voor verbetering vatbaar. Ook de gemeente vindt dat de woonboulevard een kwaliteitsimpuls moet krijgen.
Zeker als je kijkt naar de buitenruimte, ook als je kijkt over de verkeerssituatie. Dat ziet u ook achter mij. Ja, veel doorgaand verkeer hebt in het gebied. En dat zouden we echt hieromheen willen leiden. En dat zou het gebied ook echt versterken. De fietspaden zouden anders moeten lopen, dus een andere routing. Nu word je van je fiets gereden. Mensen die geparkeerd hebben en achteruit uit willen parkeren, worden aangereden door andere auto's, etc. Dus voornamelijk de routing en de uitstraling. De slechte verbinding met de binnenstad wordt ook regelmatig genoemd als kritiekpunt. En daar zou dus wat aan moeten gebeuren. Dat zou heel fijn zijn, want het is heel dichtbij. Het is misschien 10 minuten lopen. En een leukere verbinding tussen dit gebied en het winkelgebied in de binnenstad zou fantastisch zijn. En ook heel mooi, want je loopt een stuk langs de Vesten. En het is een prachtige route. Dat is denk ik ook echt de kracht van dit gebied, dat het zo nabij het centrum ligt. Dus het zou voor beide een toegevoegde waarde kunnen zien als we dat optisch gewoon versterken. Daar moeten we nog plannen voor uitwerken, maar ja, dat vind ik een hele goede suggestie. En dat blijkt ook uit de enquête. De gemeente heeft bij het opstellen van de gebiedsvisie niet alleen geluisterd naar de mening van de inwoners, maar is ook in gesprek gegaan met de ondernemers. Als we hier veel geld in investeren, dan moet u ook weten dat we dat doen voor Goesenaars en dat we dat doen voor ondernemers. En dan is hun mening natuurlijk hartstikke belangrijk. Want we doen dat niet voor de gemeente zelf, maar we doen dat nadrukkelijk voor mensen die in Goes wonen. En mensen die dit gebied bewonen of bezoeken. Ja, en als je dan kijkt van wie hebben daar veel kennis van, dat zijn dan natuurlijk de ondernemers zelf en de bezoekers van het gebied. Er is zeker naar ons geluisterd. Maar er worden toch altijd weer bureaus ingeschakeld die moeten bevestigen dat wat wij zeggen klopt of niet klopt. En dan wordt er niet naar ons geluisterd als het niet klopt. Dus je hebt natuurlijk te maken met verschillende partijen en dat begrijp ik ook. Morgenavond staat tijdens de raadsvergadering de gebiedsvisie op de agenda. En stelt de raad de definitieve visie vast. Het RIVM gaat opnieuw onderzoek doen naar de gevolgen van de vervuiling in de dijk bij Perkpolder voor de omgeving. Het onderzoek komt er naar aanleiding van tientallen vragen die bij het RIVM zijn binnengekomen. 3 jaar geleden heeft het instituut ook al onderzoek gedaan en concludeerde toen dat de blootstelling aan vervuilde grond laag was. Maar nu wordt dat onderzoek uitgebreid en wordt er meer naar de omgeving gekeken. Zo wordt onder andere ook de waterkwaliteit onderzocht in sloten en plassen in de buurt die in open verbinding staan met de sloot onderaan de vervuilde dijk. Over een half jaar hoopt het RIVM met de resultaten te kunnen komen. Fietsen met je telefoon in je handen mag niet, maar toch doen veel mensen het. Op het Goesse Lyceum was woensdag de aftrap voor een campagne om jongeren te wijzen op de gevaren. Dan krijg je bijvoorbeeld een appje en dan denk je echt van, ja, nu wil ik het openen, maar dan kan het bijvoorbeeld niet. Nou ja, dan word je gebeld of geappt en dan reageer je toch eigenlijk best wel snel. Jason is een ervaringsdeskundige. Hij is al eens aangereden door een fietser. Er kwam een tegenligger aan, die zat op zijn mobiel. En die knalde zo tegen me aan, waardoor ik tegen een boom aan knalde. Toch is het maar de vraag of de campagne de jongeren echt wakker schudt. Het schudt me wel wakker als je dan bijna een aanrijding krijgt. Maar ja, als je dan toch weer gebeld wordt, dan niet dezelfde dag nog, maar wel gewoon de volgende dag of zo. Als je dan komt, dan ja, neem je toch vaak wel op, nog steeds. Kunstmestfabriek Yara in Sluiskil heeft de productie flink teruggeschroefd. Het bedrijf doet dit vanwege de sterk gestegen gasprijzen. De fabriek verbruikt grote hoeveelheden aardgas, maar de prijs daarvan ligt nu zo hoog dat het niet meer door te berekenen is. En het is nu goedkoper om minder ammoniak, en dat is een tussenproduct, te produceren en dat van elders gewoon te halen. Voor werknemers heeft de verminderde productie geen gevolgen. In de haven van Terneuzen is een schip aan de ketting gelegd. Het schip was in de veiligheidszone van windpark Borselen terechtgekomen, verboden gebied voor de scheepvaart. Na controle van het schip in Terneuzen kwamen er meerdere gebreken aan het licht. Zo voer de kapitein onder meer met zogenoemde open source digitale zeekaarten, waar geen boeien op staan aangegeven. En kon de bemanning ook niet omgaan met de communicatieapparatuur. De 34-jarige kapitein uit Azerbeidzjan heeft een boete van €1500 gekregen. Het schip mag pas vertrekken als de gebreken zijn verholpen. Gestorven tijdens hun gedwongen verblijf in Amsterdam op 10 oktober 1942. Hij bereikte de leeftijd van 5 jaar. In verschillende straten in Vlissingen zijn struikelstenen gelegd op plekken waar Joden woonden die in de oorlog zijn gedeporteerd en daarna om het leven zijn gebracht.
Onder de belangstellenden waren ook enkele nabestaanden. Het is natuurlijk wel belangrijk dat met name in deze tijd maatschappelijk er nog aandacht voor is voor het vraagstuk onderdrukking. Dus ik ben blij dat ze dat doen vanuit de Stichting Struikelstenen Zeeland. Dat er aandacht voor is en dat het onderwerp bespreekbaar blijft voor nu en in de toekomst. In november worden er nog een keer struikelstenen gelegd in Vlissingen. In totaal liggen er dan in Zeeland 126 van deze gedenkstenen. De vaccinatiegraad in Zeeland is lager dan landelijk. En de verwachting is dat er niet veel meer bij komen. Want volgens de GGD hebben bijna alle Zeeuwen die dat willen hun prikken gehad. De conclusie is dan ook dat Zeeland een grote groep ongevaccineerde inwoners overhoudt. Tot een maand geleden ging het snel in Zeeland. In ruim 2 maanden zijn 200.000 Zeeuwen volledig gevaccineerd. Maar de laatste weken blijken daar nog maar weinig bij te zijn gekomen. Het aantal vaccinaties stagneert. De vaccinatiegraad verschilt per gemeente. Het laagst is die in de gemeente Rijmerswaal. Daar is 40% van de volwassenen niet gevaccineerd. Veel inwoners weigeren om godsdienstige redenen. In Ierseke bijvoorbeeld heeft de ene helft van het dorp de prik wel gehaald. De andere helft weigert hem. Heeft u ervoor gekozen om gevaccineerd te worden? Ja, dat heb ik al gedaan. Al 2 maal. Ja, ik kan niet begrijpen dat de mensen het niet doen. Bent u bezorgd dat de helft van de mensen nog niet gevaccineerd is? Nou, dat zag ik wel aankomen. Dat is nou niet echt schrikbarend nieuws voor mij. Nee, nee, dat weet je. Was wel te verwachten hier, hè? Dus dat is met de vaccinatie van kinderen hetzelfde. Ja. En dat is jammer. Dat vind ik echt jammer. Want dan denk ik ook, wanneer stopt dit? En daar kunnen we over blijven praten. Maar als zij bij de standpunt blijven, dan zal het nog lang nasudderen, denk ik. Dat snap ik niet, want de mensen dat niet doen. Maar ja, die zijn er en die hebben nog niet gevaccineerd. Wat vindt u daarvan? En ik stom. We blijven dus in Zeeland een grote groep mensen houden die zich niet laat vaccineren. Vooral in de dorpen, in Rijmerswaal en op Tolen. En die groep ziet de huisarts ook niet. De grote groep ongevaccineerden die komt niet met vragen bij mij. Zijn er echt enkele, die zijn op 2 handen te tellen. En waarom dat is, weet ik niet goed. Kennelijk wordt de beslissing ergens anders genomen. De GGD probeert met priklocaties in de dorpen toch nog een enkeling te bereiken. En houdt er rekening mee dat er nog veel mensen ziek gaan worden. De mensen die zich principieel niet laten inenten, die wonen vaak ook in dezelfde gemeentes of dezelfde wijken. Dat kan leiden tot clusters, tot uitbraken. De Delta-variant is dusdanig besmettelijk dat je heel snel heel veel mensen tegelijk ziek hebt. Zeker in dat soort clusters. En dan willen we dat als die mensen ziek worden, en dat wordt eigenlijk iedereen waarschijnlijk die niet gevaccineerd is uiteindelijk, dat we dat zoveel mogelijk over een lange periode uitsmeren. Dus we hopen dat er daar goed de basismaatregelen in ieder geval worden nageleefd. En verder moet daar dan natuurlijke immuniteit worden verkregen. De Zeeuwse ziekenhuizen laten weten rekening te houden met een toename van coronapatiënten dit najaar. Ze zijn erop voorbereid, maar zijn er ook wat huiverig voor. Vooral omdat er behalve coronapatiënten ook zware grieppatiënten worden verwacht. Minister Grapperhaus van Justitie en Veiligheid was donderdag op werkbezoek in Vlissingen. En hij kwam met goed nieuws. Er komt extra geld voor de aanpak van criminaliteit in de havens. Donderdagochtend was hij bij het nieuwe SKC. En dat is het Strategisch Kenniscentrum voor georganiseerde en ondermijnende criminaliteit aan het Bellamiepark in Vlissingen. Grapperhaus sprak daar onder andere met studenten van de HZ die er een project doen. Daarna ging de minister naar de havens om daar te praten over de aanpak van onder meer drugsmokkel. Het kabinet trekt extra geld uit voor de aanpak van ondermijnende criminaliteit. En de Zeeuwse havens gaan daar zeker iets van merken. We gaan 400 miljoen ieder jaar extra besteden aan de aanpak van die ondermijnende criminaliteit. Die 400 miljoen is echt gericht op het bestrijden van dit soort dingen. Op een aantal capaciteiten verhogen. Daar gaan we ook met alle verschillende diensten over in gesprek. Dus Vlissingen en Terneuzen, de Zeeuwse zeehavens, gaan daar wel wat van merken? Ik ga er zonder meer vanuit dat die ervan gaan hebben. We hebben ook speciaal een extra jaarlijks budget van 27 miljoen voor de mainports. Nou, daar zitten zij ook bij, dus daar gaan ze zeker van merken. De 23-jarige man uit Barendrecht die vorige week dood werd gevonden in een brandgang in Vlissingen is doodgeschoten, dat meldt de politie. Vorige week vrijdagochtend werd het slachtoffer gevonden. Bij de politie is een 10-tal tips binnengekomen over de zaak en die worden onderzocht door rechercheurs.
Maar nieuwe tips zijn nog steeds van harte welkom, zegt de politie, want er is nog veel onduidelijkheid. Voor horeca, evenementen en voorstellingen heb je vanaf dit weekend een corona-toegangsbewijs nodig. De horeca- en recreatiesector zag er deze week in de aanloop naar dit weekend als een berg tegenop. Gaan ze controleren of niet? Bij speelboerderij Het Klokhuis in Sint-Arendskerke hebben ze toch maar besloten om de coronatoegangsbewijzen te gaan controleren. Maar dat gaat niet van harte. Ik moet zeggen, dit is wel een van de lastigste maatregelen die ons is opgelegd hoor, de laatste 1,5 jaar. Wij hebben vrij snel moeten beslissen van ja, wat gaan we doen? Want wij hebben heel veel reserveringen al op staan, aanstaande zaterdag, maar ook de weken daarna. Dus gasten kwamen wel met de vraag van, goh, moeten we straks bij jullie ook de app laten zien? En wij hebben beslist om dat dan toch maar te gaan doen. Het is ook een maatregel die gewoon ook niet logisch is in heel veel gevallen. Het is er soms ook moeilijk uit te leggen waarom we hier wel en ergens anders niet. Dus het is gewoon zo'n lastige dilemma voor ons ook geweest. Deze ondernemers in Goes doen het anders. Iedereen blijft welkom, met of zonder coronatoegangsbewijs. Ze gaan dan ook niet controleren. We moeten hier iemand bij de deur zetten en die moet mensen tegenhouden die niet welkom zijn. Terwijl die mensen er misschien helemaal niet voor hebben gekozen om wel of niet gevaccineerd te worden. Want het kan ook door gezondheidsredenen dat ze niet gevaccineerd kunnen worden. Dus wij vinden het wel ver gaan om te zeggen van nou jij mag wel naar binnen en jij mag niet naar binnen. Staat er dit weekend al een BOA of een politieagent voor de deur om te controleren, denken jullie? Dan zijn ze welkom om een goed gesprek te hebben. Maar in de grondwet van Nederland staat dat je niet mag discrimineren. En dat doen wij ook niet. Dus in principe hebben wij het idee dat we wel in ons recht staan en zijn de gasten welkom. Want ik denk dat het wel iets is wat je, als je wel discrimineert, dat je dat juist doet als je mensen niet binnenlaat. En dat doen wij juist niet. Minister Visser van Infrastructuur moet Zeeland helpen de PFAS-vervuiling in de Westerschelde tegen te gaan. Volgende week heeft het provinciebestuur een gesprek met Visser en met de Vlaamse minister over PFAS. De verwachtingen bij Provinciale Staten voor die gesprekken zijn duidelijk. Ik verwacht daar in ieder geval een duidelijke lijn in hoe de vervuiling in de Westerschelde minder gaat worden. En dat heeft natuurlijk heel veel te maken ook met wat Vlaamse bedrijven, wat zij allemaal wel en niet mogen en mogen lozen. Ik denk dat het wel duidelijk tijd is om wat harder met de vuist op tafel te slaan. En of dat vertalen moet worden als boos, nee, we moeten duidelijkheid hebben. Wij zijn degene die de Westerschelde uitdiepen en dan flik je me dit. Dit kan gewoon niet. En Zeeland was deze week in de ban van een opmerkelijk verhaal uit Oosterland. Want de kip van Gree Bolle wordt opeens een haan. Een paar weken geleden is die transitie ingezet. Gree kwam erachter toen de kip ineens begon te kukelen en er was meer. Hij zit op zijn zuster. Ik dacht, dat meen je toch niet? Dat zal er toch geen einde worden? Ze kan worden groter. Zat in de buurt, maar wat ik nog meemaken, dat weet ik niet. Hoor. Ik zei, wat had dat nou toch? Is dat door een transgaande roe? Bestaat dat nou? Zit u wel te wachten op een haan? Nee, hè? Zeker niet. Die heeft zo om 5 uur of 4 uur al beginnen. En begint deze ook al om 5 uur? Ja, die gaat daar een beetje doen. Dan slaat hij met zijn vleugels en dan zei hij... Ik dacht, ja, je kan het nog niet goed, maar het gaat wel komen. Dus je kan maar een eitje op een dag en dat is toch niet veel. Geslachtsverandering bij kippen schijnt vaker voor te komen en in dit geval gaat het waarschijnlijk om een hormonale afwijking. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze terugblik op het nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Zometeen weer het actuele nieuws van deze zaterdag. Heel graag tot zometeen.